sta hier voor Greenville en ik heb gehoord dat hier een expositie loopt rond Limburgse troeven. Lijkt mij leuk. Ik ga eens kijken. Hey Luc, waar staan wij hier eigenlijk? We zijn in Greenville in Houthalen-Helchteren, eigenlijk in het voormalig hoofdgebouw van de Kempse steenkoolmijnen. En we hebben hier een hele stand geplaatst over de Limburgse troeven, dus eigenlijk het beste wat Limburg te bieden heeft. Ik zie vooral heel veel groen. Heel veel groen. Limburg is ook inderdaad de groenste provincie van Vlaanderen. Dus het is geen toeval dat hier inderdaad heel veel groene troeven gepresenteerd worden. Ik ben eens benieuwd, ga eens een kijkje nemen. Ik sta hier aan de VVV-toren in de Zenderlo. Van bovenop de toren heb je zicht over het officieel erkend stiltegebied. Het is toch wel een hele beklimming, die trappen, maar hier kun je tenminste volledig tot rust komen. Echt mooi stukje natuur daar in te Zenderlo. Zijn er nog zo'n dingen? Natuurlijk, naast het pure natuurlijke hebben wij ook heel veel ecologische troeven. Denk aan de windturbines, denk aan de zonnepanelen die in Limburg heel talrijk aanwezig zijn. Maar we hebben heel veel troeven ook op het vlak van recyclage van afval en materialen. Heel populair in Limburg. Oh, leuk! Ik sta hier voor het atelier van Flightback, waar ze blijkbaar van oude vlaggen coole, unieke spullen maken. Ik ben benieuwd. Hey, wat bent u aan het maken? Hallo, wij maken van oude vlaggen hebbedingetjes, zoals gsm-zakjes, draagtasjes. We zijn met een zevental mensen die hier constant in het naaiatelier werken. Zij knippen, zij ontwerpen en zij maken het volledige product zelf af. Oké, leuk. Ik ga even rondkijken. Dit is dus een fietstas gemaakt van een Pukkelpop-banner. Zoveel leuke spullen die worden gemaakt, zoals gsm-hoesjes, pennenzakken, toiletzakken, fietstassen en iPad-hoesjes. Echt leuk wat ze daar maken van oude vlaggen. Zeg, hoe lang loopt de expositie nog? De expositie loopt zeker nog tot het einde van dit jaar. Dus mensen kunnen hier altijd terecht. En mensen die eventueel vanuit thuis de Limburgse troeven willen bewonderen, kunnen altijd terecht op de website limburgsetroeven.be, die ook als app perfect te bekijken is. Zeg Luc, bedankt voor de uitleg. Ik ga nog even verder kijken. Ja. Dag. Ik sta hier in Beelze, waar het festival Jazz Beelze plaatsvond. Blijkbaar de voorloper van Rock Werchter. In 1965 vond de eerste editie plaats. Herman van Veen en Boudewijn de Grote traden daar ook op. En ook internationale artiesten zoals Rod Stewart en Golden Earring. En zelfs Tina Turner trad daarop. En een leuk weetje dat ik hier lees, is dat er een camping was met een mannentent en een vrouwentent en voor 5 frank kon je er overnachten. Ik ben echt verwonderd van al die troeven hier in Limburg. Bedankt Greenville, ik heb echt veel bijgeleerd.